We zijn benaderd door de wethouder van de gemeente Ljouwert. Mij de vraag of we eens nadenken worden over een monument op het Wilhelminaplein. Ik ben Jan Hooghiemstra en ik ben glaskunstenaar van beroep. Ik ben Matthijs Hooghiemstra, ik ben ontwerper en marketeer. Ik zat de meeste mensen weten wie de betekening altijd in een Prinsenke Tuin. Nou, dat is nu verplaatst naar het plein. Daar is net een monument en dat wil men toch wel graag. En wij vonden dat mensen beiden een mooie kans om daar een project van de grond te tellen. Het uiteindelijke ontwerp dat is eigenlijk 12 vlakken. Het is een gesloten deur, dat is het linkerdeel. Waar eigenlijk de letters neer verjitten, die ben uitsparren zodat als een sprankje hoop kan het licht er doorheen schijnen. En het rechterdeel is eigenlijk een perspectieve lijntekening. Dat je een open deur krijgt en de weg naar de vrijheid. Het wordt heel spannend als daar op het Wilhelminaplein als het betonelement er komt en dit komt erop op te staan. En hoe lijkt het dan als het op afstand naar het monument ziet?